zorgt. Hè? Dat de kolen die...
Stop maar. Niet veel, hè? Wel ijzer, wel ijzer. Hij zit helemaal niet vast, hè? Het is allemaal... Ja, ik zou... Ja, ik zie het. Zie je die sterk? Ja, ik probeer al heel rustig. Maak de aanbeeld schoon. Maak de aanbeeld schoon. Ga niet zo snel staan. Dat mag. Kom door, Hans. Ja. Stop. Stop maar. Dat is een mooi stuk. Stel, hè, man. Oh, man. Zit toch vast, hè? Die mensen zitten het best. Ja. Doorgaan, kom. Slaan. Harder. Harder. Stop. Er komt die grote joekel aan, jongens. Ben je klaar? Daar is hij. Kap. Shit. Stop maar. Oh zeg, het wordt warm in het huis. Hou maar.